Ik loop door diepe gangen en stuit op zure zwarte bessen, bossen en bramen in mijn dichtbegroeide breinbos. Ik kom prikkeldraad tegen bij verboden verbindingen met de mond, graaf op gevoel, op zoek naar zuiver drinkwater. Ik betreed gisteren gecreëerde voetstappen in het zand, een paar voeten, één paar voeten, niet die van een man die zijn eigen ogen niet ziet. Onschuldige kids zijn ooggetuigen en verspreken hun dichtgesnoerde lippen. Snelheid is stilstand in bewegingen van opgevoerde mensen, opgevoerd als scooters. Hersenen worden beschadigd als de simpelheid van geploeter. Denkbeeldige vaders zijn simpelweg. Voorbeeldige moeders zijn blueszangeres. Eeuwenoude verhalen, ze lezen ons de les. Gehoorzaam met voorovergebogen ambities. Verleden tijd in de knop is niet wat zij willen horen. De tijd zegt, jongen, doe gewoon je best. Het is misschien een beetje moeilijk lopen in linkerstappen van de een op treden van een ander. Zeker wanneer jij je been nog slechter kent dan je armen. 2010, ik vraag de tijd, waar ga je heen? Geduldig spreken met de vader, maar... Waarom gaat de vader niet voorbij aan gulzige wensen van onvervulde mensen? Nee, de tijd, het tikt voor iedereen. Dus wanneer dit knutselwerkje gestopt is met tikken en jij issues uit het verleden voelt branden van binnen, vullen je rookwolkjes jouw innerlijke ruimte? Om deze brand te blussen, moet je de vlammen uiten. Het was een kwestie van tijd. Van tikkende secondes, dagen zonder pauzes, vakanties zonder rust, voordat wij elkaar weer zouden treffen. Jij met je leren koffer, leren schoenen, leren jek en de walm van koeienmest uit je mond. Je wilt praten over de staat van de dag en de dagen van staten waarin wij statig de wereld daagden. Om uit haar schulp te kruipen. Maar de zandbak is niet langer het speelveld van ons. Het is het slagveld geworden van Spielberg, Koolhoven en die ene failliete zanger. Politiek is geen entertainment, maar wordt vaak gezien als een rechtse hobby. Maar de zandbak is niet langer... Zoals Bob Ross zou zeggen, kijk een beetje beter naar de schaduwen. Verlies het troebel water dat voor je derde oog verschijnt wanneer jij weer zwart probeert in te kleuren. Maak er geen werk van om vocht bij anderen te doen vloeien als het bloed ons... Het is het slagveld geworden van... Dat vloeit wanneer wij weer onzorgvuldig met onze stemmen omgaan. Deze gesprekken zijn niet voor de vergeetachtigen onder ons, maar voor zij die herinnerd moeten worden wat belangrijk is. Zij, hen, jullie, wij, die nog niet luisteren, maar alleen geluiden horen die we niet willen verstaan. Haagse dolksteken hoeven niet vertolkt te worden, zodat ik kan inzien... om het heft zelf in hand te nemen. Ik zal roeien met de riemen die ik uit het verleden heb gestolen. Deze wil, deze gedachten, deze woorden... om
mijn stem beter hoorbaar te laten maken. Or did I travel lightly? I am not a weak child, or do I travel lightly? I don't travel lightly. I got secrets in my pockets. They're not mine, yet they pull on me. Perfect background, but mommy don't sleep. I'm on the merry-go-round wondering, is she happy? It's more than water falling down. It's more than water falls, yeah. It's more than water falling down. It's more than water falls, yeah. It's more than water falling down. It's more. Oh!